Ja, we zien tegenwoordig op de verschillende eilanden in de Caribbean dat security en privacy gewoon belangrijker wordt. Van de kleine ondernemingen tot voor ons in de regio de grotere. En eigenlijk de boodschap die ik had, omdat als je de mensen vraagt in de zaal wie zich zorgen maakt over de privacy van hun kinderen online, dan steekt iedereen zijn hand op. Maar als je vraagt of ze zich zorgen maken over security van dingen in hun bedrijf, dan wordt dat al minder. En tegelijkertijd is die dynamiek wel hoe we met elkaar zeg maar, ervoor moeten gaan zorgen dat met alle digitalisering, die gewoon aan het plaatsvinden is, thuis, maar ook in onze organisaties, dat we de handen ineens slaan om het veilig te maken, zodat we ook gewoon kunnen door blijven ontwikkelen op het gebied van gebruik van technologie. En als we praten over cybersecurity, dus laten we zeggen mensen hebben een business van toerisme of administratie, wat dan ook. Hoe help je deze mensen met hun cybersecurity? Dus wat voor platform geven jullie aan hun? Ja, nou bijvoorbeeld, pak maar bijvoorbeeld een organisatie die zich in het toerisme bevindt. Vaak is men in de veronderstelling dat het alleen maar over hele grote boze hackers gaat, die iets komen stelen. Nou, dat is in heel veel gevallen niet zo. Maar je kunt je voorstellen dat jouw e-mailadres of jouw website misbruikt wordt door anderen. Om bijvoorbeeld bij je klanten iets te doen of iets te vervreemden. En daar is dan een stukje advies bij nodig en ook een stukje bewustzijn bij directies. Want het is al lang geen IT-probleem meer, maar het zit gewoon het zit in onze handen met iPhones en iPads. Dus in dat opzicht heeft iedereen ermee te maken. Ja. Dus op een manier kun je kan deze mensen helpen met een better, safe, secure network. Ja, absoluut. Het is vanuit Grant Thornton zo dat we dat natuurlijk gewoon als onze diensten leveren. Maar wat daarnaast misschien nog wel belangrijker is, als ook mijn verwijzing naar bijvoorbeeld Safer Internet Day of de Data Protection Day, die in deze periode plaatsvinden, is dat wij ook een rol zien voor onszelf vanuit een stukje maatschappelijk belang, om daar gewoon over te communiceren, los van dat we er onze diensten mee leveren, maar dat die bewustzijn groeit. Dus daar ligt een taak voor ons, heel duidelijk. En waar kunnen mensen meer informatie of contact met jullie opnemen, zodat ze kunnen deze cybersecurity implementeren? Ja, het mooie van ons is dat we op alle eilanden in de Dutch Caribbean kantoren hebben. Dus dan is het allermakkelijkste gewoon degene die het dichtst bij is. Maakt er eigenlijk niet uit in welke vorm van dienstverlening je met Grant Thornton te maken hebt. Want dan zullen zij altijd de weg vinden naar de mensen die er inhoudelijk mee bezig zijn, zoals ik. Dat is denk ik de allermakkelijkste manier. En vooral ook social media volgen. Want daar zijn we actief. Dus een van die twee kanalen zou het beste werken, denk ik.